Ik zie een jong. Welke basisschool gaat je? Basisschool Loedoes. Oet. Sittard. En welke wijk? Hoogveld. Ik zie dat je allemaal een hele schone hoed hebt. Wat voor een hoed heb je er op de kop? Lego hoed. En ik hoor je allemaal zingen tot je van alles gaat boeien. Wat gaat je dan boeien? Weet ik eigenlijk niet. Dat weet je niet. Nee. Ze gaan boeien, maar ze weten niet wat. Ik denk dat ze de grote week in de Hoogveld, die gaan ze denk ik boeien. Die is nog niet ganz af. Ik geef het woord weer aan Maurice. En ik loop nog even met deze groep met. Ja, de week Hoogveld, een vrij jong week, ze besteedt 10 jaar. En eindelijk zijn ze dan die week een beetje uitgeboet. Ze hebben de week klaar, ze hebben de weg klaar, want ze hebben heel lang overlast gehad tot het nog niet allemaal verder wordt. En de school is ook al geboet en dat ze nu zelf helemaal uitgeboet zijn daar in Hoogveld. Gewoon deze kinder en deze papa's en mama's het marotterie uitboeien. En dat beelden ze uit met al die Lego blokjes die ze eigenlijk op de kop hebben. Want het marotterie, dat kent niet groot genoeg waren. En dat beeld weegt zo uit. Kijk eens daar, prachtig gemaakt, daar is over nagedacht. Die blokken kunnen omvallen, maar kunnen ook weer recht werken. Zo. Trek maar in het teuken, dan gaan ze weer recht. Wat een enthousiasme zit er in deze groep. Morgen vroeg hebben ze gewoon weer allemaal school. Benieuwd of ze dan ook nog zo fanatiek zijn. Ik denk de papa's en mama's niet meer, maar de kinderen denk ik wel. Die zijn niet kapot te krijgen.